Minister Ferrier en BLTO bereiken overeenstemming. Minister Lilian Ferrier van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur en de voorzitter van de Bond van Leerkrachten bij het Technisch Onderwijs, BLTO, René Bilkerdijk, hebben een vergadering belegd. Tijdens deze vergadering op woensdag 17 april 2019 hebben de minister en de voorzitter overeenstemming bereikt ten aanzien van het incident op LBO Brokopondo. Op 2 april is een leerling die betrokken was bij een gevecht op deze school hardhandig aangepakt door een leerkracht. Minister Lilian Ferrier en voorzitter Bilkerdijk zijn overeengekomen dat de bond ervan overtuigd is dat er geen sprake was van ontslag van desbetreffende leerkracht. Partijen stellen dat indien er uitspraken zijn gedaan die mogelijk als verkeerd kunnen worden geïnterpreteerd, deze worden ingetrokken. Het vervolg van dit bericht kunt u lezen op www.deboodschap.today. Boodschap.today.